Ik heb hier een hele toffe nieuwe sneak peek voor de Beading Babes module. Het is opnieuw weer een bloempatroon die je als stut kunt dragen. Het is echt onwijs leuk. En deze kleuren ga ik gebruiken voor in de tutorial. Ik vind deze zo ontzettend mooi geworden. 1 april komt een nieuwe module online op Beading Babes. En dan leg ik je precies uit hoe je deze oorbellen maakt. Samen met nog veel meer soorten oorbellen, verschillende technieken. Dus mocht je dat ook willen leren, neem zeker even een kijkje op de website voor meer informatie. En ja, dit komt eraan.